Erop of eronder voor Zeeuwse kandidaten Tweede Kamer. Het is vrijdag 5 maart. Dit is Zeeland Nu. Bom na ruim 75 jaar ontploft. De wil is er, maar doorgaan ZLM-tour nog niet zeker. En Truus probeert van iedere dag een feestje te maken. Goedenavond. Met uiterste precisie is in Breskens vandaag de bom, die daar in januari werd gevonden, ontmanteld en tot ontploffing gebracht. De 500 ponder werd gevonden tijdens bouwwerkzaamheden in de vissersplaats en lag daar al sinds het einde van de Tweede Wereldoorlog. Ruim 76 jaar heeft hij daar gelegen, maar vandaag is deze vliegtuigbom uit Breskens gehaald. De Brescianers hebben er weinig last van gehad. De omgeving werd hier vandaag wel afgezet, maar mensen hoefden niet hun woningen uit. Het is niet zo met deze ontstekers, op het moment dat je hem aanraakt, dat hij zomaar zou afgaan. Maar zoals met graafwerkzaamheden en je raakt met de graafmachine, ja, dan loop je wel een risico. Er zit 100 kilo netto explosief gewicht in. Dus de bom is ook gemaakt om mensen te doden. De ontstekers zitten erin. En zolang de ontstekers erin zitten die gewapend zijn, blijft de bom gewoon gevaarlijk. Wat kan je ons over de bom vertellen? Hoe is die terechtgekomen? Waarom is die niet afgegaan? Ja, dat is dus omdat hij plat neerkomt. Deze bom die is zo gemaakt, hij moet echt met zijn neus naar beneden. En dan moet hij, de voorste ontsteker die kan ook werken op een schokgolf. Dus moet hij een schokgolf krijgen van een andere bom. Of hij moet met zijn neus op de grond slaan en dan pas gaat de slagpin in het hoedje. Op het moment dat hij plat neervalt, ja, de slagpin die blijft dan ook gewoon in zijn positie en gaat hij dus niet af. De bom is in de loop van de middag op de springlocatie in het buitengebied van Oostburg tot ontploffing gebracht. Van de 4 Zeeuwse kandidaat-Kamerleden die serieus kans maken op een Kamerzetel, lijken er al 2 vrijwel zeker van een plekje in de Tweede Kamer. Voor de andere 2 worden deze laatste 10 dagen voor de verkiezingen nog best spannend. Dit zijn de huidige 4 Zeeuwen in de Tweede Kamer. Namens de VVD André Bosman en Tobias van Gent, namens D66 Rutger Schoonis en voor het CDA Joba van den Berg. Maar alleen zij blijft. Dat betekent niet dat Joba van den Berg straks de enige Zeeuw is in de Tweede Kamer. De Middelburgse wethouder Chris Simons staat voor de VVD op een 46e plek op de kandidatenlijst. Het wordt spannend of Simons meteen in de Tweede Kamer komt, maar hij wordt al wel klaargestoomd. En je hebt wekelijkse bijeenkomsten waar je op de verschillende onderwerpen die in Nederland spelen gewoon goed op vlieghoogte gebracht wordt. Ja, zo zeggen ze dat, op vlieghoogte? Ja, zo zeg je dat. En dat gaat dat je er meteen in kan vliegen? Nou ja, je moet natuurlijk, als je Kamerlid wordt, na de eerste week gaan de vergaderingen beginnen. Ook voor Barbara Omen van de PvdA is het spannend. Ze staat 20ste op de kandidatenlijst. Alleen als de PvdA in het kabinet komt, gaat Omen meteen de Kamer in. Voor de zekerheid probeert ze 20.000 Zeeuwse voorkeurstemmen in te zamelen. Ik ben natuurlijk de enige Zeeuwse kandidaat op links. Iedereen die het eerlijker wil, die het anders wil en die ook een Zeeuwse stem in de Kamer wil, die moet eigenlijk op mij stemmen. Dus ik hoop dat mensen dat zien. Want de andere Kamerkandidaten zijn dus van CDA en VVD. Zoals Jacqueline van den Heel uit Goes, die de afgelopen jaren bestuurder was van de Zeeuwse zorginstelling SVRZ. Ze staat voor de VVD op een 25e plek op de lijst. Dat gaat dus sowieso lukken. Maar Van den Heel is de grote onbekende in Zeeland. Ze heeft nauwelijks politieke ervaring. Je hebt echt wel 6, 7 gesprekken. En ja, uiteindelijk zijn ze toch zo ver gekomen dat ze gezegd hebben, ja, wij vinden jou wel geschikt om hoog op de lijst te komen. En ik ben daar blij mee. Wat ik daar vooral mooi aan vind, want je kan het misschien als gemis zien. Bestuurlijk heb ik in dat opzicht weinig ervaring. Maar ik heb wel mijn directe praktijkervaring uit de zorg en Zeeland in mijn rugzak zitten. En ik vind het mooi, ik hoop straks ook die portefeuille te krijgen. En ik vind het mooi dat ik dan eigenlijk met mijn poot uit de Zeeuwse klei gelijk zo de politiek in ga. Ook Jacqueline van den Heel is op zoek naar Zeeuwse stemmen. Omdat ik denk ik de enige kandidaat ben die echt een Zeeuw is en geen surrogaat. Ik ben hier geboren en getogen, in tegenstelling tot de 2 andere dames, daar kunnen we niks aan veranderen. Barbara Omen en Joba van den Berg? Ja, dat klopt. En ik denk dat... Chris Simons is een echte Middelburger. Chris Simons is ook een echte Zeeuw. Ja, dus wat dat betreft doet de VVD het echt goed.
Bij een aanrijding in Tolen is vanmorgen een vrouw zwaar gewond geraakt. De vrouw fietste over de kruising van de Slabbekornweg en de Deltaweg toen ze door een vuilniswagen werd aangereden. Het slachtoffer is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. De oorzaak van het ongeval is niet bekend. De politie doet daar nog onderzoek naar. De rechtbank in Middelburg heeft de TBS met dwangverpleging van een 35-jarige vrouw met 1 jaar verlengd. De vrouw stak in 2017 een medebewoner van Emerges in Middelburg dood. De vrouw en het slachtoffer kenden elkaar en hadden een seksuele relatie, maar kregen ruzie. De uitspraak van de rechtbank is lager dan de eis van de officier van justitie, want die had om 2 jaar verlenging gevraagd. Wel vaker hoor je over mensen die troep opruimen als ze door de natuur wandelen of joggen. In Middelburg pakt ze het anders aan. Daar hebben mensen al suppend allerlei troep uit de gracht gehaald. De actie van vandaag is de start van de landelijke campagne Sub Cleanup. In elke provincie wordt de komende tijd een gracht aangepakt met hulp van een lokale subvereniging. Ja, ik vind het belangrijk dat de omgeving waar ik in woon schoon blijft. En ik vind suppen heel leuk. Dat doe ik in mijn vrije tijd ook heel veel. Dus vandaar dat ik deze actie graag ondersteun en meedoe. Wat is jullie vangst tot nu toe? Ja, we hebben best wel veel plastic. Een half krat bier geloof ik, qua lege flesjes begrepen. Ik heb zelf een spatbord. We hebben net nog een winkelwagen gevonden, die moeten we nog even vissen. Want die was op de sub, kreeg ik hem er niet uit. De gekste dingen kom je toch tegen in het water eigenlijk. In totaal is er vandaag 42 kilo afval uit de grachten gehaald. Eigenlijk heet ze Truus van het Hoge, maar iedereen in Middelburg kent haar als Roosje. De 87-jarige dame is een opvallende verschijning met haar mantelpakjes, felgekleurde outfits en haar kenmerkende schaterlach. Iedere dag loopt ze een rondje door het centrum van de stad en zo probeert ze toch van iedere dag een feestje te maken en de eenzaamheid te bestrijden. Ik zou een boek kunnen schrijven, weet je dat? Een boek over mijn leven. Roosje maakte armoede en oorlog mee, volgde daarna een opleiding tot coupeuse en kwam uiteindelijk door haar man op de binnenvaart terecht. En dan gingen we wel eens varen op de Zuid-Willemsvaart. En dan voeren we en dan ging mijn man, die zegt, wil jij even het roer overpakken? Maar ik had al wel wat geleerd. En dan stond hij voorop, weet je wel, stond hij te zwaaien. Je doet het niet goed en je doet het niet goed. En toen was ik het eigenlijk zo zat, weet je wel. Want ik was eigenlijk ook meer een knecht, zeg maar. En toen dacht ik, nou, ik heb gewoon het roer losgelaten. Hij stond voorop en toen ging het schip zo de kant op. Hij voerde zo een stuk uit, weet je wel. Heeft hij nooit meer gemopperd. Roosje zegt altijd ondeugend te zijn geweest, ook tegen haar man. Ze mist hem heel erg, net als de rest van haar familie. Om dat tegen te gaan probeert ze zich te vermaken met antiek spulletjes en mooie kleding. Dat stelt helemaal niks voor, want de liefde van mensen is veel belangrijker als die spullen. Als je denkt van, zou ik nou geen appje krijgen of ik hoop zo dat er iemand belt. Dat heb ik wel eens, maar dat komt er dan niet. Gebeurt dat vaak? Ja, bijna iedere dag. Maar je moet soms het roer zelf overnemen. Hè? Je moet het zelf doen. Ik zeg altijd tegen mezelf, zorg voor jezelf. Niet op een ander rekenen. Zijn ze lief en aardig of heb je leuke mensen die je helpen, dan is het mooi meegenomen. Maar ga er nooit van uit. Je moet rechtop blijven. Je moet positieve gedachten hebben. Daarom gaat Roosje iedere dag naar buiten om de gezelligheid op te zoeken in haar feestjurk. De meeste mensen vieren dan verjaardag, dat doe ik niet. Want het is allemaal gezeik van niks. De ene kan wel, de andere kan niet. En allemaal reizen moeten ze dan. Nou, dat hoeft voor mij niet. Dus ik vier dat niet. Maar ik vier iedere dag een feestje. Dat is gewoon om mensen te ontmoeten. Altijd als ik ergens ga zitten, meestal wel, dat ik dan toch weer een gesprek kan hebben. Ik vind dat ik rijk ben, dat ik dus hier mag zitten. Heerlijk tussen toch wat die leuke spulletjes en dat ik naar buiten kan. En dat is gewoon rijkdom. Als de maatregelen het toelaten en publiek is toegestaan, dan gaat op 9 juni de internationale wielerwedstrijd ZLN Tour van start in Capelle. En als publiek toch niet welkom is, dan wordt de wedstrijd opnieuw een jaar uitgesteld. In Capelle werd de komst van de internationale wedstrijd alvast op de gevoelige plaat vastgelegd. Woensdagavond 9 juni staat de eerste rit gepland.
Geen traditionele proloog, maar een sprintetappe op een afgesloten parcours van ongeveer 12 kilometer tussen Capelle en Wemeldingen. De exacte route is nog niet bekend. De ZLM Tour geldt als voorbereidingswedstrijd voor de sprinters op de Tour de France. En de organisatie wil daar nog meer op inspelen. Daarvoor hebben we een nieuw concept in het leven geroepen, dat is de sprintetappe. Waarbij we meerdere rondes rijden over 1 parcours. En iedere 2 rondes een tussensprint hebben waar seconden te verdienen zijn voor de renners. Normaliter heb je maar 3 sprints maximaal onderweg, maar we hebben er 4 van gemaakt. En dat doen we voor die bonificatie die ze daarmee kunnen winnen. Dus dan kan je zeg maar in totaal 12 seconden bonificatie pakken. Terwijl de ritwinnaar 10 seconden pakt. Dus ja, ze zullen wel gaan rekenen onderweg. Afgelopen jaar ging de ZLM Tour niet door vanwege corona. Maar in 2019 streden topsprinters als Groenewegen en Ewan in Heinkensand om de zege. We hebben een fantastische sprint gezien met Groenewegen en Caleb Ewan. En dat waren toch ook de mannen die in de Tour het heel goed gedaan hebben. Niet vergeten, Mike Teunissen, de eindwinnaar van 2 jaar terug, pakte de gele trui. Dus ja, het is wel een wedstrijd waar dat soort renners heel graag naartoe komen. Om zich voor het laatst voor te bereiden op de Tour. En ik praat erover verder met Stefan Nijpje, sportverslaggever. Stefan, de ZLM Tour is een 5-daagse wedstrijd. Ja. De beginetappe is nu bekend. Wanneer wordt de rest bekend? Dat wordt binnen enkele weken bekend gemaakt. Dat moet ook wel, want de ZLM Tour wordt van 9 tot en met 13 juni gereden. Dus dan weten de ploegen ook waar ze aan toe zijn. Duidelijk is al wel dat de tweede etappe ook in Zeeland gereden wordt. Dat is eigenlijk al een beetje het vaste concept. De eerste 2 etappes in Zeeland, de andere 3 buiten Zeeland. Maar waar in Zeeland wordt later bekendgemaakt, want dat is nog niet helemaal rond. Ja, hoe groot is de kans nu eigenlijk dat alles doorgaat? Ja, dat is heel erg spannend, zeggen ze. Wielerwedstrijden zonder publiek, die worden al wel gereden. Maar de organisatie wil per se publiek erbij hebben, want dat is natuurlijk belangrijk. Ook voor de sponsoren bijvoorbeeld. En ja, dit zegt de burgemeester van Capelle er bijvoorbeeld over. Ik hoop dat het inderdaad doorgaat, dat het net op tijd is, dat we voldoende gevaccineerd zijn, dat we voldoende mogelijkheden hebben om het er ook naar onze sponsoren toe, naar het publiek toe waar het om draait, iets kunnen bieden. Definitief is het op dit moment sowieso nog lastig te zeggen, maar onder de huidige voorwaarden en de huidige maatregelen zien wij kansen dat het door kan gaan. We hebben zelf de voorwaarden gesteld dat wij door willen laten gaan alleen als er publiek bij kan komen. Minister De Jonge die gaat ervan uit dat van de zomer het boel toch wel opengegooid kan worden. Daar heb ik ook alle hoop op gevestigd. En dan is 9 juni, zal er een beetje om hangen. Ja, Stefan, wanneer wordt de knoop doorgehakt? Eind april zal dat zijn, want dan wil de organisatie ook duidelijkheid hebben. En voorlopig zijn ze in ieder geval positief gestemd, omdat het vooral nu met de vaccinaties de goede kant op gaat. Nou, afwachten dus. Stefan, dankjewel. Het was een mooie, heldere en vooral zonnige dag vandaag. Wel koud als je het vergelijkt met vorige week. Het werd namelijk niet warmer dan 7 graden. En het wordt er ook niet warmer op, want vannacht daalt de temperatuur tot onder het vriespunt. En morgen wederom zonnig en wel met minder wind. En tot zover voor vandaag. Geniet van uw avond, uw weekend en tot morgen.